moet het opzetten. Ja, je moet je gewoon belachelijk uitdossen. Waterhouding? Dan moet ik een beetje gaan staan scratchen. Ja, en ook het zo heen. Ja. Ja. Met een plaat van? Puur als object. Nou ja, ik denk, nou ja, leuk, wist toch, maar ik ken geen touw en vestknoopje. En ik moet echt lezen, wil ik daar iets van begrijpen. Dat is Als je naar het schilderij krijgt, ik zag de verwantschap onmiddellijk. Die lijst, de tekst op de lijst, de attributen. Wat ik juist ontzettend leuk vind, is dat hij dat in de eigen tijd plaatst. Ja. Maar als je het echt in een zaal ziet, ja, dan moet het veel preciezer en ja, veel zorgvuldiger. Dit heeft ook iets te loops, hè? Zo van, Ja, dat is niet echt in balans of zo. Nee, Terwijl dit moet ook niet in balans zijn. Dit moet een bepaalde disbalans in zitten. Ja. Want anders is het niet zo'n bij elkaar geraapt iets of zo, weet je wel. Nee. Dat moet het uitstaan. Maar ook dat kun je nog wel zo ordenen dat je zeker weet dat die fles daar moet liggen. Ja.